Als je terugkijkt naar die single, hoe is dat gegaan? Het was voor mij vanuit de theaterwereld ook een eerste kennismaking in de hele muziekwereld. En dan kom je op een gegeven moment met hele andere mensen in contact. En hele leuke mensen, echte muziekmensen die houden van Nederlandstalige en van kerstmuziek. En dan hoop je natuurlijk dat je ooit tussen Mariah Carey terecht gaat komen en Flappy. En dat is denk ik ook gewoon iets wat door de jaren heen mag groeien. Want kerstjaar komt elk jaar terug, dus zo'n liedje ook. Maar toen was de EP in principe al klaar. En toen brandde dat dan een beetje in de kontzak. Zo, we toch binnenkort mee beginnen. Ja, je zoekt naar de juiste mensen en naar de leukste mensen om zoiets uit te gaan brengen. Leuke muzikanten, goede muzikanten. De laatste puntjes op de i. Je kan, zeker als het je eigen liedjes zijn, kan je urenlang lopen zeveren op een nootje hier of een nootje daar. Dat gaat helemaal niemand ooit horen. Maar ja, zelf wil je het zo perfect mogelijk. En toen het helemaal klaar was, toen hebben we uiteindelijk besloten om het eruit te gooien. Maar ja, tussen oktober vorig jaar dat de kerstplaat werd opgenomen en vandaag de dag maart, daar zit er nogal wat tijd tussen. Dat ik me kan voorstellen dat dan behoorlijk wat nootjes nog zijn gecorrigeerd. Ja, en het is natuurlijk ook hoe langer je ernaar luistert, hoe meer je misschien dingetjes graag anders wil doen. En je wil natuurlijk mooie voorbereidingen treffen om dat ding zo mooi mogelijk uit te laten komen met leuke projecten en leuke dingen eromheen. En dat kost tijd, ja. Ja, en de leuke dingen eromheen, die heb je zeker bedacht. Want je hebt volgens mij iets heel unieks bedacht. Ja, ik weet ook niet zo gauw wie het eerder gedaan heeft, maar we gaan een roadtrip maken door Nederland. De EP heet Waar spreken we af? Waar spreek je af met je lief thuis als je elkaar dreigt kwijt te raken, maar ook waar spreek je af met mooie mensen, ergens waar dan ook, voor mooie avonturen. En we gaan een roadtrip maken in een theaterwagen door Nederland heen, op zoek naar die nieuwe avonturen, op zoek naar mooie mensen, om de EP te laten horen in een heel klein theaterwagentje waar 30 mensen in kunnen. Gaan we in 1 dag van Stavoren naar Nijmegen, naar Amersfoort, naar Den Haag, Haarlem en Hoorn. En hopen we kennis te maken met hele leuke, gave nieuwe mensen die ook van deze muziek houden. Is dat 1 dag of ga je daar meerdere dagen voor uittrekken? Als het aan mij ligt gaan we nog 10 dagen met die wagen op pad. Maar we beginnen met 1 dag en dat is 26 maart. De hele dag van Stavoren tot en met Haarlem. Van 's ochtends 10 uur tot 's avonds 11 uur zijn we op pad en aan het spelen.